Welkom. Een sportief jasje van Moschino. Een zijden jurkje van Calvin Klein. Een hele mooie zijden jurk van Valentino. Het is natuurlijk geweldig om iets te kunnen kopen van de grote ontwerpers. Hij is heel mooi. Echt niet. Wat voor klanten krijgen je nou? Meisjes van 11 met de skilers en de rugzakken om. Hele leuke hippe dames van 65 die hier minirokjes uitzoeken. En alles wat ertussen zit. Ja. En die willen dan juist de echte ontwerpers, de Ja, merken. dat is spannend. Als jong meisje vond ik het zelf ook heel spannend. Een huis van Dior en Chanel, dat sprak me enorm aan. En ik zie hier dat hier ook jonge meisjes van 16 jaar binnenkomen en die vliegen in een rokje van Dior. En die staan te draaien voor de spiegel. En dan denk ik, ja, spring maar even in een droom. Hoe komt het nou aan al deze kleren? Eigenlijk alles afsneupen. Ja, dus ik koop het in Engeland, Duitsland, Italië, Frankrijk. Heel klein beetje Nederland. Dus ik pluk overal wat weg. Ja. En ik koop echt stuk voor stuk in, dus ik koop geen partijen op. En dat maakt het heel spannend. Nou, dit is ook een lievelingsjurk van me. Dat is een heel mooi wollen crepejurkje van Valentino. Echt tijdloze chic. En wat is nou echt een lievelingsdesigner? Chanel. En wat kost dat nou als dat echt Nike is? Nou, je moet rekenen, van deze kan ik het niet precies zeggen. Maar gewoon een cashmere truitje van Chanel zit je al gauw op een €800. En dat geldt voor Hermes ook. En wat kost het dan bij jou? Bij mij? Nou, moet je rekenen op een €130, €140. En dat meisje hier jeelt even haute couture. Al is het dan twa de hoorns, dan hebben ze ik nog maar wat jeelt over Afrika. Ja, en dat wordt heel goed ontvangen door de mensen. Dat vinden ze heel erg leuk. Dus ik maak ook iedere keer met heel veel blijdschap een bedrag over. Ik vind het gewoon heel erg fijn om dat geld door te mogen geven. Maar goed, je moet rekenen, een jurk van Escada, nou 2.500 euro is niks. En die hangt hier voor €115 plus 6. Dus de moeite waard, zou ik zeggen.